Hé, hey, wat zit je nou hier in het donker? Lieve. Ik had naar je moeten luisteren. Ik had echt nooit naar nou moeten gaan. Vertel me nou eens even rustig wat er gebeurd is. Je hebt allemaal hele vreselijke dingen over mij gezegd. Dat het mijn schuld is. Dat Sosje nu... Nee, dat is onzin. Natuurlijk is dat onzin, dat weet je zelf ook. Nou, het is gewoon heel erg verdrietig nu. En daarom zegt hij hele onredelijke dingen. Ik ga niet naar die herdenking. Nou, misschien moet je wel gaan. Maar je zei zelf ook dat ik niet moest gaan. Ja, dat klopt. Maar Sasha was jouw beste vriendin en jij moet dit ook verwerken. Maar ik wil nou het gewoon niet meer zien. Maar dit gaat niet over Nout. Dit gaat over jou en om Sasha. Ik vind dat je moet gaan en ik ga met je mee. Hey, lieverd, ben je zover? Bijna. Ik dacht een veldboeket met zonnebloemen. Daar hield ze van. Mooi. Staat je goed? Ik heb het ooit samen met Sasha gekocht. Toen we net weer bij elkaar waren. Ik heb het eigenlijk helemaal nooit aangehad. Het is ook helemaal niet mijn stijl. Maar ja, ze vond het mooi. Het is het ook. Hey, is het nog gelukt met de muziek? Het is fijn hè, dat Nina en jij dat samen hebben gedaan. Het is goed dat jullie elkaar kunnen steunen. Ja, ik hoef haar steun niet. Is er iets naars gebeurd? Ik wil geen contact meer met haar. Waarom niet? Nou, wat denk je zelf? Maar Arnoud... Hou er dan gewoon over op. Lieverd, je moet niet zo streng zijn voor jezelf. Speech. Moet je zet je een beetje op. Ik wil nog bloemen halen. Ik wil niet te laat komen.